Als je dit weekend nog op de camping staat, moet je heel even door de zure appel heen bijten. Het worden twee wisselvallige dagen met veel bewolking en ook geregeld regen. En na het weekend gaat het geleidelijk wat opklaren. Maar eerst maar eens even dat weerbeeld van het weekend erbij pakken. Want vrijdagavond hebben we nog met een paar laatste buien te maken. Die verlaten ons land via het zuidoosten. Daarachter klaart het op, kan het wat nevelig worden. Maar we zien de bewolking toenemen en dit lage drukgebied trekt vervolgens over ons land. Zondag liggen we daar eigenlijk recht onder. En daar cirkelen allerlei gebieden met bewolking, buien en regen omheen. En als we dan bij de zondagavond zijn aanbeland, zien we nog steeds veel bewolking en blauw op de weerkaart. Dus het gaat wel even duren voordat die regen echt ons land heeft verlaten. De zaterdag begint op sommige plaatsen nog best wel redelijk, want vooral in het oosten is het nog droog en kan de zon nog even doorbreken. Daar stijgt de temperatuur ook naar 20 graden. In het westen en zuiden wordt de bewolking al snel wat dikker en daar begint het ook als eerste te regenen. En in de middag volgt dan op steeds meer plaatsen regen. Temperatuur daar een graad of 18 met een matige wind uit het zuidwesten. Nou, op zondag hebben we ook nog met dat lage drukgebied te maken. Daar cirkelen allerlei buiengebieden omheen. Zorgt ook dat we dan met wisselvallig weer te maken hebben. Tussendoor af en toe een knipoog van de zon. Iets meer wind uit het westen tot noordwesten. En de temperatuur blijft dan steken op 19 graden. Nou, ik noemde net al kort even die omslag die er na het weekend zit aan te komen, want aan het begin van de nieuwe week nog relatief wisselvallig weer. Maximum temperatuur van 20 graden op maandag en dinsdag. Maar vanaf woensdag gaat de temperatuur wat verder oplopen en komen we weer in de buurt van die zomerse waarde van 25 graden. En als het allemaal een beetje mee zit, kan het nog wel een fractie warmer worden. Maar vooral in het tweede deel van de week dus wat warmer en zonniger weer.